Hey, zo'n is goed, hè? Moet ik zeggen. Presenteer je weer als kutmuziek. Die is nu ook kutmuziek. Ik heb daar een stukje op op YouTube of op televisie gezien. Van dit hier. Vive l'empereur! Keizer. Ja, de keizer. Die zinnen. Ja, dat is dat. Met de kop in het oog, dat is die staat. Maar die blijven rustig hier. Nee, die zijn niet waar. Die hadden nog gelaaien.
Ah ben, elle doit être derrière.